padel of weer eens vleg. Maar het moeske, hij gaat berecht. Wist ik even net wat ik zeg. De roen een beer op Skiermond zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Beppes avontuur. Op een mooie maitiedsdag gaat Beppe in haar turbo-rolstoel een eindje te rijden. Oh, heerlijk, hè? De refkes uit. Oh, kekeltje werkt mij soms op een zijn, jongen. Oh, we moeten hen er even uit kennen. Alleen. Oh, Mompelt ze, wielst ze aan een hendel loekt. oh, ik zal eens zien hoe dat mij gerietsen is. Ik heb hem al eens kof met jongen. Oh, wacht je, dan heb ik een pak koekjes. Oh. Pake Grietsen zit achter de computer. Hij had er aardig gedaan, dat juist wel. Oh, zo gezellig. Even chatten met mijn nieuwe vriendinnen. Dit is een stuk aardiger dan die vorige. Dat weet ik. Op dat stuit riet Beppe het paard op naar het huis van Willem en Doet. Wat zal erop zien? Dacht die mos zit ik de hele dag maar wat in een hoest en niksen. Ze loekt aan de bellen en kekke zucht nieuwsgierig wat des aan leven maakt. Dat kon wel net in je wijzen. Die Doet is ik maar een sluwe tutter. Ja, mooi van Willem, ja, dat ze er is. Wat mag er worstelhoorn komen van die jongen? Ze beziekert het nog eens. Maar de deur bleef dicht. Nou is Beppe teleurgesteld. Foei, wat vind ik dit spietig. Het is aardig geweest om even te keren te thee drinken. Maar waarom nou hoes wil ik, zei ik net. Ik wil net dat kegeltje op dat ik doe. Eerme Beppe. Waar moet ze nou heen? Heid! Heid, ik geloof dat er bezitten van jou wie. Ik kende de bellen wel, maar jou net. Heid! Maar Pake laat de sliepen achter zijn computer. De leefde is hem zeker te volgen. Hoe het verder gaat? Maar Beppe? Morgen. Maar wacht je. En vooral lekker sliepen.